De derde week en de vierde week. Alright, eerste week is lukt. De energie van de ster. Succes voor jullie tweeling. Overkom aan problematische situatie met vrienden en kennis. Dan hebben wij de ogen machtig. En dat komt binnen om te leren. Zelfliefde. Een cycle is over. En een nieuwe start komt in. Dus sommige van jullie kunnen een nieuwe band starten in de derde week. Vierde week. Some sort of a contract is nou onder onderzoek. Mensen recognizen wat je partner heeft gedaan. And some sort of a onderzoek. Okay. Grief voor een kennis. Okay. Grief voor een kennis. Een vriend. Grief voor een vriend of een vriendin. Komt op voor jullie tweeling. Dus als je heal van een kennis dat heeft gecreëerd heleboel chaos in je world. Grief van deze situatie is hier verdriet. Verdriet voor een kennis. Nou, nummer 66. Jullie hebben nummer 66, nummer 55 en nummer 44. Deze zijn major situaties dat gebeurt in de eerste week, de derde week en de vierde week. Het is een problematisch grote verandering. In de house of vriendschap hebben jullie mee te maken met de grief. Grief in de house van vriendschap. Grief met vrienden en kennis. Problematische situatie. En grief komt op met vrienden en kennis. In de dagelijkse vergeef mensen wat mensen hebben gedaan. Ik ken problematische situatie op de workvloer thuis. Vergeef de mens rond jou, omdat dit is die energie van de zeshuis, waar vergeven is in die energie van de zeshuis. Dus je praat over vergeef een tweeling, vergeven de mensen thuis dat je woont met, zus, broer, familielid, vergeven, doubt. Een heleboel van jullie weet niet als een situatie gaat lukken, maar het gaat best wel lukken. Een heleboel van jullie, je vader of je moeder is ziek en je hebt, zoals je vertrouwt de heleboel de situatie niet en je maakt je zorgen over als deze persoon gaat beter worden. Oké, dus dat komt op in de derde week. En het heeft mee te maken met doubt over some sort of a problematic situatie. Misschien je ouders moeten in een huis in een richting van een senior house of bejaardenhuis en je weet het niet als dat gaat lukken, oké. Vrede komt best wel binnen in de laatste week en dit is best wel goed. Vrede over een problematische situatie dat jullie tweeling had mee te maken. Vrede vanwege doordat ik zie sommige van jullie tweeling beschermt je geld van een corporation institution of beschermt je geld van een scheiding waar je vrouw wil alimentatie of je vrouw wil geld van jou. Vrede is hier voor jullie tweeling omdat je wordt van dat person weggehaald. There was some sort of a problematic situatie met jullie tweeling en je vrouw of je partner. En een onderzoek is hier geplaatst. Dus ik zie dat sommige van jullie tweeling, je partner is in some sort of a groot international onderzoek. Je partner, dat is een crave. Of misschien je partner, dat is een ondertweeling. En we gaan daar even kijken straks, oké? Nou, laten we even bekijken, dames en heren. Als we kijken de eerste week, de energie van de ster. En je krijgt some sort of nieuws dat je had opgewacht. Krijg je in de eerste week. Dus sommige van jullie had lang gewacht voor iets. Sommige van jullie dat willen marathon kan runnen. Je krijgt nieuws op Noorderkin. Of je krijgt nieuws dat het gaat je lukken. Oké. Ster is succes. Succes over problematische situatie. 6 en 7 is 13. 6 en 7 is 15. 6 en 7. 7, 2, 14. 6 en 7 is 14. Dus
Wat gebeurt hier is dat 67 is hier. Je breekt 67 down to an 1 number and je heeft 13. Transformatie. Eind. Oké. Dus 13. Number 13 speelt a significant role. And number 13 is over an eind. And you were successful. Overcome a problematic situatie. That self, in yourself, je zit met de, weet je, heen en weer over iets. En je moet een beslissing maken. En het is moeilijk. Eindelijk, dus beslissing. Dus 13 is the eind. Transition. The dood. The end van innerlijke conflicts, de einde van een problematische situatie dat sommigen van jullie hadden met een ramp. Je brengt een eind hier. And this eind is a physical eind, waar u gaat weg of de ram gaat weg. Maar een eind is hier gekomen. En voor jou, je bent blij hierom. Oké, dus this is powerful. Dus het is een krachtige situatie waar deze person creëert some sort of a problematic situatie of jij was in de war met een situatie en het komt tot een eind. Oké. Verdriet voor een vriend of een kennis. En een kennis of een vriend creëert pain, emotional pain, problems, heartache. En voor sommigen van jullie, deze verdriet komt van een crave. En sommigen van jullie, deze verdriet is van een steenbok, een weeskaal, een ram. En een steenbok, weeskaal, ram. And a source of a brew. Oké, iemand dat je had zo dichtbij naar jou. Maar verdriet voor deze vriend of kennis. En jij zit te genezen jezelf van dat problematische situatie wat dat vriend of kennis heeft in je leven gebracht. Oké. En je zit nou te genezen, maar verdriet voor de kennis, maar jij zit te genezen van wat de persoon heeft gedaan. Dus het is een problematische situatie waar een vriend of een kennis in je leven brengt drama en chaos. En je stapt hier weg van en zegt nee, dat wil ik niet. Het spijt me, maar nee, zo gaat het niet. Ik wil dat niet, oké? Some sort of news komt van either je ouders of je kinderen dat is in een andere plaats of another. This is informatie van je ouders of je kinderen dat is in an ander staat. Oké? Of een ander, ja. En de nieuws dat komt binnen. Ik ken een situatie waar je hebt een boodschatter, kind met een boodschatter. Conflict in problematische situatie, informatie komt over je kind, waar daar is problemen met je kind. En je krijgt dus nieuws om te horen in januari of in de eerste week van januari. Some sort of a communicatie van een buitenlander person. En het is een jong kind. Je kent de kinderen of is dat je kind was genomen door buitenlander ouders of whatever. Je krijgt nieuws hierover. Misschien die heb je kind gevonden. Misschien je kind was vermist in de buitenlanden. Whatever. Misschien een buitenlander persoon heeft iets tegen je kind gedaan. Want this is the energy van ouders. So ik ken je ouders of je kinderen. Maar daar is some sort of a news dat komt in. Dat is niet zo goed. Dus hou vast hier aan. Hou echt vast hier aan. Oké. In de tweede week heb je mee te maken met zelfliefde.
En het is een situatie waar de universe zegt, ga op zoek naar zelfliefde. Leer zelfliefde. Je houdt niet van jezelf. En dat is waarom je trekt de foute mensen in je leven. Omdat als je niet van jezelf houdt, dames en heren, trek je de foute mensen. Oké? Als je recognize mannen die hebben geen liefde voor zichzelf en geen zelfliefde, die gaat naar de hoor. En wat gebeurt is dat ze trekt de foute mensen in zijn leven en ze gaat trapt daarin. Is gewoon een voorbeeld, oké? Dus als je hebt geen zelfliefde, dat is hoe je trekt foute mensen in je leven. En sommige van jullie had geen zelfliefde, was op zoek naar liefde van buiten, was op zoek van een andere familie om liefde te geven aan jou. En daar ben je teruggekomen in een foute familie. En daar kom je achter dat deze mensen, deze situatie was niet goed voor jou. En je gaat even achteruit stappen en leer zelfliefde, oké? Dan zien wij leren en lesgeven. Dus is een timeline thuis met de kinderen. Oké, je zit te leren van jezelf en zie hetzelfde karakteristiek in je kinderen. En dit is een situatie dat is thuis of op de workvloer. Dat mensen op de workvloer hebben hetzelfde karakteristiek, oké? En je gaat even recognize dat mensen op de workvloer zijn nog kinderen. Dus voor jullie, het is een situatie waar, oké, dus thuis heb ik mee te maken, werk heb ik mee te maken, weet je. En ik zie, je zit om te bidden voor hoop voor een beter career of een beter salaris, een beter financial stability. En het gaat best wel binnenkomen omdat ik zie een heleboel geld komt terug voor jou. Dus weet je, verdienste zit in je huis. Dus heel veel van jullie in januari gaat vanuit huiswerker. En voor de mensen dat is ondernemers, je gaat een heleboel geld verdienen vanuit huis. Oké, dus werk vanuit huis, omdat daar zit waar je grootste verdienst is. Sommige van jullie had geholpen een nieuwe start te maken. En met Esther, Marco Stenbok, een nieuwe start te maken. En je wil aan je relatie gaan werken. Heleboel van jullie probeer je repetitie goed te maken vanwege door mensen creëren chaos. En wil eigenlijk je repetitie kapot maken. En je moet op voor jezelf staan. Oké? Some sort of a vriendschap, grote vriendschap. This vriendschap kan ondernemen. This vriendschap kan, en wanneer ik zeg ondernemen is mensen, ondernemen mensen. Je wil iets repair. Met je boss of je supervisor or some sort of a co-worker. This is the house van de boss, supervisor, co-worker. Maar ik zie dat het gaat niet lukken, omdat is whatever it is, met deze co-worker of deze groep van mensen, je kan het niet goed maken. Het is te ver gegaan. Oké, deze situatie is out of the hand. En ik zie dat je kan hier niet door de zee hetzelfde door met deze persoon. En ik zal zeggen, laat maar. Oké, was niet goed voor jou in het begin. Oké, zoiets als deze werkrelatie is kapot. Derde week en in je huis verandering. Oké, in je huis tweeling. Je komt achter te recognize dat een huwelijks of een contractual agreement met een crave moet beëindigen, omdat het is niet goed voor jouw repetitie. Vanwege doordat een crave creëert some sort of a problem that have invloed op u as a person. Dus this is a crave dat je bent getrouwd met of some sort of a contractual agreement met en mensen nou recognize wat deze crave heeft gedaan en het heeft een invloed op jou, oké?
In de house van contractual agreement, sommige van jullie dat is getrouwd. Ik zie financial strain omdat familielid is ziek en je moet daar financial even gaan steunen. Het is een situatie waar je ouders worden uit het huis te zorgen in een huis kan plaatsen. En ik zie dat jij moet ook financial bijdrage hier gaan doen. Dus wees voorzichtig omdat dit komt op. Dus communicatie waar de rest van je zus en broer gaat zeggen, hey, onze ouders kunnen niet alleen en we moeten some soort van financial bijdrage hier gaan doen. Dan bekijken wij domestic harmony. En domestic harmony is dat jullie tweelingvrouw dat is in een relatie met een ramli of boodschattenman. Je gaat besluiten om een eind. There is some sort of an emotional problematic situatie waar misschien er is domestic onrust thuis. En hij wordt uit geplaatst en het is best dat. En jullie zijn blij vanwege doordat het is alsof jullie vrouw denkt het is best. Omdat no mensen kan weten wat merk ik alleen thuis met deze persoon. Dus some sort of a domestic onrust thuis. En je man wordt uit geplaatst omdat mensen recognize dat deze man heeft geen controle over hoe hij omgaat. En het is een situatie waar je bent onder de invloed van deze man en zijn problematische situatie. Omdat, kijk, domestic violence begint vanuit iemand dat is frustreerd en was ook behandeld als een kind waar hij ziet domestic violence. Oké, ja, heb het niet uit jezelf. Je kan niet out of a family that have geen domestic violence and then all of a sudden jij hebt het. Dat kan niet. Oké, dus laat mensen jou niet onzin vertellen. Oké, komt van iets. Nummer 44 in de laatste week. De laatste week is een krachtige week. Maar, dames en heren, een contract is onder some sort of een onderzoek. Een contract voor een huis, een contract voor een crave, een huwelijkse contractual agreement is onder some sort of een onderzoek. Mensen willen weten iets over een crave en some sort of een huwelijks. En ik ken een situatie waar een crave is getrouwd ergens anders en mensen komen achter en recognize dat deze crave gebruik je en is ergens anders getrouwd. En dit komt uit. Dus weet je, daar zijn een heleboel situaties met some sort of a huwelijk en contractual agreement. Want als je ziet, dit is militaris en dit is international onderzoek naar een koppel. En het is in de huis van de crave. Dus tweeling dat is getrouwd met een crave. There is some sort of onderzoek dat een crave is bijgetrokken in dat brak jou in zijn leven, oké? Dus misschien is je man, misschien is je boss, some sort of international, because dit is E&D. En ogen dan E&D, dat zit, some sort of onderzoek, en zit iemand een onderzoek over deze persoon te doen. En jullie tweeling zijn bijgetrokken bij deze persoon. Je kunt some sort of a contractual agreement met deze crave have gedaan. En mensen now recognize the connection tussen jullie tweeling en deze crave. En dit is groot, want dit is meerdere landen. Zit deze crave een onderzoek bij deze crave te doen. En gaat even achterkomen wie deze crave is en wat deze crave heeft gedaan. Dus dames en heren, wees voorzichtig. Some sort of international, if you work in an international corporation, dat een groot onderzoek is daar. Een heleboel van jullie beschermt je fortune komt terug. Een heleboel van jullie dat gaat scheiden. Je gaat beschermd je fortune. Een heleboel van jullie fortune komt terug. En ik zie self-discipline. En het is een situatie waar je gaat even recognize. Hey, ik ben blij dat de kerst is zo gegaan. Ik heb altijd cadeau voor mensen gaan kopen. Nou heb ik veel meer in mijn portemonnee. Dus eind van de maand je gaat even recognize. Hey, zo, ik heb veel meer geld in mijn portemonnee. Vroeger geef ik zoveel uit. Ik blijf even thuis dit jaar en kijk eens hoeveel heb ik. Dit is ook een situatie dat de Scorpion moet een heleboel van jullie even gaan betalen. Een heleboel geld voor een daden dat een Scorpion heeft gedaan. Dat was niet door de boek. Dus het is een situatie waar
Als Scorpion probeer je op te lichten helemaal geld en je gaat jezelf beschermen van een Scorpion, oké? Time out, time out, time out, time out. Sommige van jullie, er is zoiets als iemand uit het buitenland wil dat jij bij ze terechtkomen en je gaat zeggen, nee, sorry, maar ik heb geen tijd, oké? Iemand van het buitenland zoekt benadering met jou en jij bent zoiets als, ja, sorry, nee, ik liever niet, oké? Vanwege dat je gaat even recognize, je bent zoveel keer opgelicht, doorblazen door die mensen, dat je gaat even zeggen, ja, sorry. Misschien is het beter dat we nemen tijd out, oké? Dus het is iemand vanuit een andere staat of ergens over water, wat je gaat even tegen deze persoon zeggen, time out. Ik heb tijd nodig voor mezelf. Deze persoon wil een nieuwe start. Jij gaat zeggen, nee, ik wil geen nieuwe start met jou. En ik denk dat het is beter. Het is beter vanwege dat deze persoon heb je belazerd. En dan deze persoon wil terug bij jou komen om even een nieuwe start. En jij gaat zeggen, nee. Het is goed, ik vind het fijn. Ik vergeef je voor wat je hebt gedaan. Prima. Maar ik heb tijd nodig voor mezelf. Oké, en dit is goed. Maar de beste en de beste en de beste en de beste voor jullie is dat avontuur. Avontuur is hier. Nummer 55, 21, 3. Dus 3, 21, 55 is your number in this maand van januari. En het is een goed maand voor jullie tweeling. Het is in je house. En verandering komt, maar het is positieve verandering. Avontuur, goed nieuws, positief nieuws komen voor jullie tweeling in de maand van januari. Het is zeer, zeer, zeer positief de maand van januari voor jullie. Neem tijd om even te genieten. Oké? Moet je wel doen. En als je dat doet, kom je jezelf tegen. Oké, dus wat is de boodschap voor jullie? Oké, physical, en dit komt op in the house. Je moet even gaan lopen of sporten of zo. Dit is zeer, zeer, zeer belangrijk voor jullie in deze tijdslijn. Gaan sporten. Nummer 7, zelfliefde. Hou van jezelf en hou je portemonnee dik. Makkelijk, hè? Hou van jezelf. Als je van jezelf houdt, hoef je niet dingen uit te geven aan mensen dat zij laat jezelf. Je moet leren zelfliefde. De zelfliefde is dat. Hou van jezelf en maak je portemonnee dik. Oké? Als jij moet geven aan mensen, om mensen lief voor jou te zijn, dan daar is mis. Je hebt geen zelfliefde. Avontuur, dat is wat ik zeg in je huis, tweeling, is avontuur. Goed nieuws, positieve verandering. Neem de verandering. Dat komt op en goed nieuws komt voor jou voor een nieuw start, een nieuw project, een nieuw ondernemerschap, een nieuw promotion, een nieuw start in een nieuw richting. Name it, okay? En dat is je house. Environment, social media, best wel goed. Number 44, 55, 66 is the andere numbers dat je moet gebruiken. Environmental situatie waar groot onderzoek met je familie. En het komt door een kreef of iemand dat je is getrouwd. Een ongetrouwde deel van je familie. There is some sort of a huge onderzoek on that deel van de familie. Omdat die create some sort of a fraud. Okay? And that is with a kreef. That is the house van house, a kreef, buitenlands, dat soort dingen. In de huis van vriendschap. Verandering met vriendschap. En je genezen je hart.
van de verdriet wat vrienden hebben gecreëerd. Vrienden hebben gecreëerd chaos voor jou en laat je verdrietig. En nou genees je je hartchakra om te vergeven deze mensen. In the house, doe iets dat is leren, lesgeven, life coaching, dat soort van situatie, iets extra geld binnen te brengen. Het gaat je best wel financieel weet je, als je gaat iets doen, je kan goed koken, zet je video op, weet je, YouTube, omdat YouTube wil meer mensen met meer iets wat je kan doen. Fair, whatever. Zet je video op, zet het op. Mensen vinden dat leuk. Maak iets van uit je hobby en daar ga je verdient meer en je gaat verrast om te zien hoeveel verdient je. Financial discipline. En dit is met scheiden. Je vrouw wil of je man wil alimentatie. Financial discipline zegt yes. Waarom? Je hebt je eigen zaak. Weet je, je had iemand, je zag iemand, dus ja. Weet je, stand stevig in je schoenen. Financial discipline voor een heleboel van jullie. Maar tweeling is niet meer als financial discipline. Tweeling, je bent meer als... Je houdt van iemand of je wil iemand van je houden. Dus je geeft. Maar mensen nemen te veel. Oké? En dat is waar je brokt. Dat in 51, nummer 5. Self-discipline. In de self dat stop met die eennachtstand en dat soort van dingen. Heel veel van jullie whip één keer en move forward. Je weet niet wat je whip. Er is corona. There is HIV. There is SAP. Je whip één tijd. Stop. Find een relatie. Oké? Alrighty. Problematic situatie met ouders. En ouders dat hebben buitenlandse spouse en dat soort van dingen. Problematic situatie met de kinderen. Dat woont in een ander land. Je krijgt nieuws van relatieverandering. Kom op voor jullie. Grote relatieverandering op de workplace, career, ondernemerschap. Grote verandering in de relatie tussen u en Steenbok. Oké? Dus... domestic harmony. Eindelijk vind je je plaats. Je vindt de juiste werkgever. De juiste bedrijf. Je voel je connect. Je voel je in harmony met mensen. Domestic mean in algemeen. Je geluk is terug. Omdat je zoiets is. Je was controlled door iemand of iets. Oké? Time out en een nieuw start. Je gaat iemand vertellen. Hey, het werkt niet. Zullen wij gewoon uit elkaar. Of time out is dat je bent eind met een relatie. Voordat je begint een nieuwe relatie. Je neemt gewoon time voor jezelf. Oké, het is zeer beter dat je dat doet. Dames en heren, wat een krachtige maand. Ik hou van jullie. Ik moet weg. Ik ga naar mijn volgende lezing. En namaste.